Welke opdracht heeft het waterschap? Omdat de beveiliging tegen het hogere water steeds belangrijker wordt, zal dat in de toekomst veel geld gaan kosten. Wetenschap Friesland staat daar niet alleen voor. We moeten dit oplossen samen met gemeenten, de provincie, het Rijk en andere waterschappen. De PvdA kiest ervoor om ook samen te werken met de verenigingen die opkomen voor de belangen van boeren of van de natuur. En natuurlijk ook met bedrijven en bewoners. De PvdA vindt dat Wetenschap Friesland zelf ook zuinig moet zijn met energie en grondstoffen. Ook moet Wetenschap Friesland goed omgaan met de mensen die bij het wetenschap in dienst zijn. Er moet ook gedacht worden aan de banen voor de mensen die moeilijk een baan kunnen vinden. De PvdA vindt dat eigenlijk alle bestuursleden gekozen moeten worden door rechtstreekse verkiezingen. Maar daarvoor moet de wet gewijzigd worden en daar gaat de Tweede Kamer over. De bestuurders van Wetenschap Friesland moeten veel praten met allerlei mensen in de provincie om uit te leggen wat ze doen. Ook jongeren moeten erbij betrokken worden. Alle inwoners van Friesland zouden met al hun vragen over water terecht moeten kunnen bij één loket. Projecten en activiteiten in Friesland mogen geen schade opleveren voor het water. Dat moet je niet alleen achteraf bekijken met de watertoets, maar ook voordat je begint aan een project. Schoon water is niet alleen in Nederland belangrijk. Alle mensen op de wereld hebben recht op schoon water. Daar moeten we met z'n allen voor zorgen. Dat noemen we internationale solidariteit. Het project Schoon Water voor Mozambique is daarvan een goed voorbeeld. De PvdA is ervoor om vanuit Friesland voor 1,8 miljoen mensen schoon drinkwater en goede sanitaire voorzieningen te regelen. Tot slot, de PvdA in Friesland wil het prachtige Friesland waar zoveel water is helemaal op peil brengen en op peil houden. Dat doen we door te werken aan een schoon milieu. Dat doen we samen met alle mensen en alle organisaties. We zijn in Friesland wies maar us wetter. We drinken, wassen, zwemmen, spartelen, sproeien, drenken, beschermen, vissen, roeien, varen, zeilen en we schaatsen natuurlijk.